Hier zit de sfeer er goed in, maar uit het onderzoek toch blijkt dat sportclub Heerenveen de onder 2 jaar duidelijk minder populair geworden is. Kenners had er wel een verklaring voor. Ik denk dat Heerenveen vooral de laatste jaren wat minder in beeld komt als prominente club. In het verleden hadden we dus ook vaak al wat topspelers erbij. Vroeger speelde je Van Nistelrooy. En als je zo de geschiedenis terug in, dan hebben we al je van die prominente voetballers die terugstroom binnen. En dat missen we nou een beetje. De directie van sportclub Heerenveen schrikt net van de cijfers, maar neemt ze wel serieus. Nou goed, je maakt jezelf in een positieve manier altijd zorgen over dat mooiste cultuurerfgoed wat je hebt en waar je op moet passen. Dus daar kijk je zelf ook naar. En ben je ook niet blind voor, als het -10 is, dat er toch minder mensen zitten dan als er geen schoolvakantie is. Dus je kijkt zelf al altijd, wat kan je beter doen, waardoor haal je nog meer mensen naar het stadion. En zo'n onderzoek is eigenlijk een bevestiging daarvan. Even verderop ben we bij Tialf. Het I-stadion is maar een vierde plak nog altijd behoorlijk populair. En qua sfeer is er geen beter plak te vinden. Het publiek wat hier komt, heeft er van tevoren al zin in een feestje te houden. En dat gaat onverminderd terug. Tijdens de wedstrijden er wordt zowel juicht voor de helden als voor de minder bekende mensen. Nee, geweldig. Het is van voor tot achter een groot feest om hier te wezen. En op de dag van de PC doch blikken dat het traditionele evenement onder Friezen net echt populair is en boeten de top 10 valt. Het PC-bestuur kan net zo volle, maar die cijfers. Ja, ik denk dat al deze mensen dit hier om het veld zetten net in het onderzoek belutsen binnen. Want je zorgt van hoe de belutsenheid van uw stadskant met het evenement is, dan is dat net helemaal in lijn met die onderzoeksresultaten.